Hey mensen van mijn kanaal. Vandaag gaan we de SimCity beta spelen. Closed beta. Ja, die hebben wij we konden op een site inschrijven voor een beta. En Delano en ik, en mijn broer ook, die hebben het beide gedaan. En dat is heel leuk, want nu kunnen we het even laten zien. Alleen, ik ben erachter gekomen dat je maar één keer de tutorial. Misschien kan ik het nog een keer als ik niks klik. Dus meestal klik ik allemaal knoppen aan en dat moet ik niet doen. Ik laat het even afspelen. Wat er nieuw is in de SimCity, je kan nu elk gebouw aanpassen. Je kan heel veel nieuwe dingen zetten. Dat is gewoon heel mooi gedaan. En ook raketten. Dat wist ik trouwens zelf nog niet eens, maar... Ah, hij gaat niet naar de tutorial, maar... Misschien als ik... dit doe. Nee, wacht, gaat het zelf weer doen, zeker? Oh nee, nee, het is wel goed. Oké, dan gaan we dit gewoon even doen. Makkelijk. Je moet nog niet naar de graphics kijken, want in de tutorial staan er echt alleen maar, kan je niet hoger dan 27p, dus ja, ik kijk rond. Oh, moest er wat heb ik dat toch gedaan? Oké. Ja, dat versta ik echt wel, hè. Oké, moeten we weg aanleggen. Oh ja, doen we dat maar even. En heel veel dingen zitten ook niet in de beta, dus... Oh, gedrukt houden. Fuck logic. What's this setting? Okay. Meestal lees ik die dingen niet echt, want het is gewoon een hoop onzin. Dus misschien moet ik me dan maar eens gaan doen. Cheer up, Stormy! Here play Buffalo Wee! Ja hoor. Oh, ik moet meer bewonersgebieden aanleggen. Oké, twee dus. Nou, die is blij. Nee. Dat kan toch niet, hè? Wat is het eigenlijk? Savour extrobi.
Oh, dit is fabriekszone zeker. Wat er dus ook nieuw is in deze SimCity, je moet heel goed kijken naar de windrichting. Want fabrieken die geven heel veel... die geven heel veel vuil aan de natuur, hè. Dus dan moet dat niet in de stad komen, want dat is heel slecht voor de bewoners. Sorry. Moet ik nou hier op klikken of wat? Ik cheat. Blijkbaar. Hier kan je dus inkomen zien. Wauw. Nee, niet minder. Ik had dus meer. Nee. Drinkwater. Oh. Zou dat ook weer nodig hebben? En dit is de soepvet. Dan kan je bijvoorbeeld hier, maar dit kan nog niet in de beta, kan je een vriend uitnodigen. Dus dat is gewoon een andere stad. En nu brengt die water naar deze stad. Dat is best wel cool gedaan. Vind ik zelf. Yamo Bloony Frizzle. Weg weg. Overlage look. Oh, die had geen kool meer. Die is wel veel elektriciteit, denk ik. Dat rijdt of niet, want dan moet hij toch telkens stoppen. Wauw, fuck nou, Jack. Het lukt wel. Cool geluid. Oh, politie. Zwibbit Fari Ooshke Nietzel! Snoes Arvis Renig! Takaboo! Wat interessant. Oh, die was gesloten. Criminals. Captain. Criminals. Found a spell, denk ik. Dat we moeten plaatsen. Ook nodig. Moet die andere stad nou echt alles voor ons doen ofzo, hoor? Dat is ook best wel logisch. Uit de regieren. Oké, dit ziet er best wel ingewikkeld uit allemaal, dus... Dat zou ik nog even moeten uitzoeken. Maar... Ja, dump het de zee, dump het de zee. Gewoon een zeedumpje.
waren ze dan niet zo blij mee, of... Oh nee, dat was gewoon omdat het nog niet vastgeraakt was. Dus... Wat? Is vervuiling of... Ja, het is vervuiling. Dus dat is goed. Vervuiling magazijnen. Vuur. Ach, laat het afbranden. Oh wacht, het staat toch hartstikke snel. Wat dat uitzetten? Zo wacht. Nou moeten ze serieus een school hebben. Wat is dat nou weer? Wat voor een school hebben? Wat er nou school hebben, wat is dat nou weer voor onzin? Oh kijk, hier kan je, dit is dus ook een nieuwe future van SimCity. Je kan gewoon elk huis aanpassen. Of ja, elke, ik weet niet of dat een gewoon huis kan, denk ik niet, maar elk belangrijk iets kan je gewoon aanpassen. Volgens mij gaan we nu kijken in dat andere gebied, maar... Of niet? Oh kijk, we kunnen zien hoeveel werkers er in dat gebied werken zijn. Is het toch wel? Als dit zou kloppen, dat zou best wel vet zijn. Dan hebben ze... heel veel mensen de beta gegeven. Meteorieten! Ja, dat is leuk. Ga maar weg. Als dat is gebeurd in de echte Let's Play, die we gaan nog gaan maken, over een paar maanden komt die echt uit, volgens mij een maand of zo. Dan ga ik de Lano dus niet helpen, hè? Nee, gewoon niet. Oh, dat was het dus alweer. Oké. Okay. Het was niet zo heel groot, maar het is de beta, dus... Ik zie jullie de volgende keer, waarschijnlijk bij Tacket, dus... Tot ziens.